church there in Soweto. Is that big building there, the church? Yeah, I think so. Is that one there? Yes. Ik dacht, ha, makkie. Ik loop er naartoe. Ik heb 45 minuten. Makkelijk, loop er naartoe. Zo. Hoe kom ik naar binnen? Dicht? Nou, moet ook niet te makkelijk zijn, hè? Moet even dan een deurtje zoeken of zo. De kerk is toch altijd open? Dus ik ga het terrein op. Hoe niet? Op de beveiliging. Dit erop in. Ja, dat was. Ja. Do you know where this is? No? Ik ben geografisch gehandicapt, zoals ik het zelf noem. Dus ik dacht, in mijn eentje de weg vinden, dat is eigenlijk niet een goed idee. Mol. Wie is de mol? De groep is heel leuk, tot nu toe. Ik heb niet het gevoel dat er echte klootzakken tussen zitten. Als ik van een heel hoog gebouw naar beneden, dat voel ik wel in mijn lijf. Dat voelt toch iedereen? Voelt dat iedereen. Iedereen. Ja, ik voel dat echt in mijn kut. Oké, dit is wat ik even met jullie afspreek. Ik ben super angstig. Ja. Ik ga die trap oplopen, maar als ik denk dat ik dood ga, dan kom ik gewoon terug. Nou, het ging echt heel goed. Ik ben echt een soort slangenmens eigenlijk. Ik kan me in allerlei bochten wringen en dan een soort ninja met spiegeltjes. Ja, ga goed. Ja. Dat ik toch wel mijn benen laat laseren, weet je wel. Ik heb wel iets met lasers, maar nee. Nee, ging niet goed. Zo grappig was het. Je zag volgens mij, onze reactie was ook, en hoeveel is het? 1000. En zo, kansloos zijn wij. Lagen dus gewoon jokers. Ja, we hebben het niet gezien. Ja, die groep is vreselijk. Het is gewoon niet. Het is afschuwelijk. Je hoopt natuurlijk dat er wat domme soapsterretjes bij zitten en een doorgesnoven muzikant. Maar het zijn stuk voor stuk gewoon slimme, leuke, grappige mensen. Dus het is gewoon een goorhel. Ik zat in het team met Kees en Carolien en ik was daar blij mee. Het idee is wel dat je niet van de berg af kan komen. Kees is echt mijn homobroer van een andere moeder. Ik stond daar op die rots en toen zei Tim, je wil dit. Je weet dat je wil springen. Je wil het heel graag. Toen dacht ik, ik wil het heel graag. Om dat echt te geloven voor mezelf moet ik in een soort cocon komen van concentratie. Dus dan word ik een soort artiest. Sta ik eigenlijk alleen maar zo. Carolien die heeft 4 jokers, dus eigenlijk kan die gewoon soort moonwalkend met een drankje en een sigaar die test binnendansend. Want met 4 jokers ga je die test natuurlijk goed maken. Kijk hoe groot hij is. Op wie lijkt dat kapsel nou? Ja, precies. Weet je, Beatrix? Nee, hè? Ik vind die pootjes van die zebra heel lief. Omdat daar ook streepjes op staan. Ik neem aan dat jullie dan mijn sleutel ook ergens vinden. Ja, ja. En dan terugkomen. En dan komen jullie al dan niet. Ja. Mag ik even een foto van je maken? Kun je het tijd maar poseer even. Ik zit hier met een stuk grote hondpoepje in. Hè? Ja, mag glimlachen. Wil je voor het huiselijk gevoel weer mijn hand opstellen? Ja. Top. Ik moet even een foto van je maken. Ik was meteen zo van, ik hoef geen ontbijt, prop me gewoon in die bus en let's go. Want het is 6:30, ik heb een ochtendhumeur en ik ben bang en ik hoef niet direct door een leeuw te worden opgegeten. Maar sta je ook niet anders je muesli te eten nu je weet dat er een leeuw op de premises is? Stelling tijdig. En ik geef je nog een korte denk dan aan mijn haar. Pakt. Oké. Nou, het was wel grappig, want Zaraida die riep mij het woord fucked toe. Fucked! Hey, got the weave! Zoals mijn haar. Fucked. Sorry, mooi. Maar Daniel dacht toen ik naar mijn haar wees dat ik het woord fucked als in naar de kloten. Toen ik bij Paulien kwam, die had het woord goederenwagon, maar zij legde dat zo aan mij uit. Oké, in Brabant. Je hebt een Kinder voor Kinderen lied. En dan gaat het over Brabantse woorden. En daar zitten dan 2 G's in. Dat is goederenwagon. En dat is een liedje en dat weet je wel. Dus het woord is goederenwagon. Nou ja, als je op zo'n touw staat. We hebben heel veel plezier in de ploeg. We hebben ook zelfs een Wie is de Mol 2013 dansje. Heel simpel. Enkel, enkel, dubbel, dubbel. Enkel, enkel, dubbel, dubbel. Ik ken echt op elke plaat. Je zou het eens een keertje uit moeten proberen. We hebben bij de safari gehoord dat hyena's zijn echt de meest gevaarlijke dieren. Durven ook mensen aan te vallen. Ja, ja. En in groepen. Ook, in groepen vinden dat ook leuk. En doen dat als sport. Doen dat als soort buitenschoolse activiteit. Doen ze dat.
En ze doen dat op campings. Sarayda, die zijn we nu achter, die checkt uit mentaal als er enge dingen gebeuren. Dus die zat zo, ja, als dit dan de dood wordt, laat dit het dan maar zijn. Ja! Tania, die had haar shining moment. Ik denk dat, dat er heel veel van Tania de rijmomenten in slow motion vertoond gaan worden als ze eruit ligt. Maar een nijlpaard doet niks, hè? Ja, hij moet niet op je gaan zitten. Een nijlpaard doet niks? Praat met me, Kees. Ik denk dat ik gek ben. Een nijlpaard is super gevaarlijk. Nee, een nijlpaard dood je gewoon als hobby. Hij eet je niet eens op daarna. Daniel, wat doe je raar? Wat doe jij raar? Ja. Dat vind ik raar. Ja. Alsof je net hebt te horen gekregen dat je een keertje een Engelsman moet spelen. Vind je dat echt? En zo zit je erbij. Ik voel het aan me zoals Pauline dat ooit zei. Middenrif. Tering. Nou, dan is het tijd voor de stemming geformuleerd. Het middenrif van Sarayda versus Tim. Want dan zit je dan rond zo'n kampvuur dat dan een soort valse veiligheidsgevoel brengt. En dan zegt een van onze guards. En dan hoor je. Oh, nou zo hyena's. Ah! Hyena's. Hoezo? Hyena. Die eten mensen gewoon als een borrelnoot. Zo. Ha, opgegeten. Ik geloof dat Daniel heel erg gesnurkt heeft. En dat herinner ik me wel, want ik ben een paar keer wakker geworden. En toen dacht ik, er zit een beest. Maar toen was het Daniel. Wie gaat er in een de molspel nou niet voor de kluis? De kluis is toch de Katja Schuurman van de mogelijkheden. Daar ga je toch voor. Als je in de cockpit komt, heb je van links tot rechts alleen maar uitzicht. Je hebt de horizon voor je en dat stuur in je handen en een piloot ernaast die echt dit doet. Waardoor je denkt, oké, als ik het nou echt een kutspel vind, dan hoef ik alleen maar dit te doen. Caroline riep meteen, Paulien, jij kan puzzelen. Dus ik denk dat Caroline wilde dat ik gewoon zo Rain Man-achtig naar die puzzelstukjes zou kijken en dat en dat hij er dan zou liggen. De Jos die Ben die een puzzel in elkaar legt. Jongens, soms heb ik het idee dat dit een echt hele slimme moddergroep is. Maar toen we met die puzzel bezig gingen, dacht ik, ja, dit is echt gewoon een zwakzinnige tv. Ik heb heel veel moeite met wie kokers interessant vinden. Ja, ik ook. Kan iemand het vuur in mij aanwakkeren? Ik denk Kees, Caroline en Sarayda hadden, geloof ik, bedacht dat er dekens moesten worden verzameld, dat dat goed was. Ik zat zelf meer op verduisteringspapier uit de oorlog. Leek mij handig, maar ja, waar koop je dat? Wie het eerst een setje heeft van vier stukjes van dezelfde kleur, die wint een vrijstelling voor de finale. Ik herhaal hem nog even voor je. Een vrijstelling voor de finale. Ik lag er als eerste uit. Terwijl dit nou juist een spelletje was geweest waar ik misschien eens een keertje goed in was geweest. Dat was gewoon heel zielig eigenlijk. Lege handen, geen vrijstelling en een maagsfeeropkomst. Zo ging ik weg. Kijk, Sarayda en ik hebben natuurlijk het droevige lot dat wij nu in een groepje zitten met G.I. Jane, Caroline, en de gay MacGyver, Kees Tol. G.I. Jane en MacGyver. Die alles geweldig vinden wat met keihard rennen en schieten is. En Sarayda en ik staan daar als twee gepeste meisjes dan langs de kant. Het is allemaal gewoon niet heel sexy. Nee. Weet je hoe we dat wisten? Omdat wij tegen onze oma zeggen, you go girl. En als jij de mol bent, heb ik al gezegd, ga ik op mijn kamer papier mâcheën en dan maak ik een mooie Oscar voor je. En die verf ik geel en die geef ik aan je. En ik draai nekken. Oh, dat had ik dat was dat echt. Ja, ik heb natuurkunde in mijn pakket gehad en ik dacht als mijn leraar dit ziet, zou leuk zijn als dit zou lukken. Maar het was echt weer de Jostie Band op avontuur in een postkantoor. Het sloeg helemaal nergens op. Ja, maar sommige witte auto's willen niet weg. Over, ik word helemaal gek. Eindelijk heb ik er weggekregen, maar het heeft me wel 5 jaar van mijn leven gekost. En een paar grijze haren. Pauline, voor Art, moeilijke vraag. Is de kofferbak, de kofferlaadklep van die auto, staat die verticaal? Dus heeft hij zeg maar een rechte achterkant, zoals een stationwagen, maar niet alleen een stationwagen. Over. Ik heb wel eens met zo'n kaartbaksysteem dingen moeten doen. Maar dat ging altijd heel slecht en ik ben er heel slecht in en dan moest ik hulp vragen. Oké, ik bind Kees vast. Nou, jij rent. Nee, serieus. Ja, dan halen wij onze boekjes. Dan doen we dat.
Is goed. Mogen we fysiek geweld gebruiken? Ik denk het wel. Ik weet al dingen bij Kees die pijnlijk zijn. Nou, waar het mij aan deed denken was eigenlijk een soort satanistische SM-kamer of een hoerenkast waar een hoer geofferd werd op een altaar. Oh, ik vind het echt verschrikkelijk. Ja, maar ik vind het verschrikkelijk. Ja, heel erg. Ik kwam eigenlijk uit op allemaal korte, kleine, ja, een beetje... Ik ben Engels en ik ga te veel uit en ik drink te veel en nou ja, dat soort jurkjes. Hoorde je haar zeggen dat ik een padded bra nodig heb? Nee. Ik vind deze het leukst. En ik heb er best verstand van. Ik ben 100% gay. Toen ben ik uiteindelijk samen met Kees naar boven gegaan om misschien wel een pak aan te passen. Voor jou? Ja, waar is het in pas? Oh my god. Dat was ook niet zo'n succes, want daar kon ik in zwemmen. En dat werd een soort Marlene Dietrich goes really wrong. Ik zit in de verkeerde kleedkamer. Ik kan er echt van opleven, want ergens diep in mij leeft een homoseksuele man. Die gewoon het fijn vindt om zijn vrienden en vriendinnen van advies te voorzien over kleding.